Goedenavond, Sam. Wat giet er? Is het niet goed wat ik heb? Jawel, maar het verwondert mij. Ik had het van niet verwacht. Nee. Ja, dan zal ik het u wel eens vertellen. Mine Piet en ik, die hebben les een feestje gehad. Hij kreeg een fles snaps en ik zo'n VVD-bon. Een VVV-bon is dat, mevrouw. Dat is hetzelfde. Ze zagen toes, laten Geo nou maar eens lekker verwennen. Op zo'n schoonheidsboerderij. Beauty Farm is de naam. En ik ben ook beauty specialist. Dat zag ik toch ook. En daarom heb ik de badjas maar verzeggen door. En de laarzen? Voor het motorbad. Ik zal eens kijken of uw afspraak wel in mijn agenda staat. Wat een chique agenda. Goud op snit. Ja, die heb ik mee moeten kopen. Want in Horst bij de Rabobank, daar kregen we nog dit jaar geld. Maar wat heb je lang roei negel? Schand. Heb je laten manipuleren? Manicure heet het, mevrouw. Je kunt uw heren laten manicure, pedicure, epileren. Ha, hoorhoed trekken, ja. Maar ik snap het wel. Dat doet diezelfde als van een ex-troeren. Wat? Laat mij uw negel maar eens kijken. Heb je nog patatten moeten rapen? Toch kost wel een hond daar gebeten hebben. Dat kaas goed. Heb je jongen een hond, hè? Ja, een West Highland White Terrier. Met stamboom. Oh, ik heb ook een hond. En 2 broers. Alle 3 boksers. Met stamboom? Nee. Onze hond, dat is zo'n gewone straatjoeker. Die heeft geen stamboom nodig. Die pst, tegen iedere boom die niet tegenkomt. Zeg, en die muis daar overal. Heb je dat ook al gehuurd? Nee, hoezo? Heb je daar geen last van muis in uw bed? Nee, natuurlijk heb ik geen last van muis in mijn bed. Nou, dan heb je geen goeie poes. Wat denkt u? Zal ik voor u eens een schema opstellen? Ja, dat doet mij. Want de kindertoes, die zagen al... Heb je veel kinderen? Ja, stukken vet. Ja, Metje, vroeger hadden de elders veel kinderen. En tegenwoordig hebben de kinderen veel elders. Maar het schema. Oh ja. Ik doe zo, hè. Ja. Als je eens ging beginnen met een sauna. Sauna? Ja, dat is fijn. Daar begin ik niet, hè. Jij bent toch zeker niet? Nee, ik trek me hier niet wie roede zoe. Dat nakske dooi. Ik ga toch zeker niet met mijn nakse...
op en naast de plank zitten. En daarbij, de sauna, die is veel te heet. En dan transporteer ik toch, man. Ja, dan misschien beginnen met krachtsport. Fitness, trimmen. Dat is misschien iets voor u. Een half uur op die fitnessbank en je vult er weer als nee. Wat? Op zo'n afslank werkbank? Meen ze? Ik heb toesport zat. We hebben pas nog zo'n homo-trainer gekocht. Wat heb je gekocht? Daar hoef je niet zo mee te lachen. Dat is fijn, man. Zo'n homo-trainer. Mine Piet kruipt toch iedere dag op. Dus beweging krijg je zat. Zat. We fietsen veel. Want zeg nou eerlijk, mensen. Door hoors in een auto, dat is toch geen doen tegenwoordig, wat? Nee, dat klopt. Want half hoors liet gaan zo over hoe. En dan zien er nog die stoplichten bijgekomen. Ja, bij die viaducten overal. Eindelijk stadse stoplichten in Hoors. Maar ja, nou gelijk weer wat vuur, hoor. Ach, ik vind, die staan lekker altijd hier lang op roei. Ja, maar iedereen is toch blij als die lang op groen staan? Ja, maar ik niet, want ik heb het onnoemelijk in mijn rug. Oh, en de dokter zag dat ik toch zo lang mogelijk mee onder de roei laat moet. Zeg, en wandelen daar? Doe je dat niet? Nou, wel, we wandelen ook veel. Over het duvelspetje, neven de sloei, de knunsvrang, zo door de Neerrisselt en dan over de Voornerse weg, neven die minicamping, weer terug. Is er een minicamping? Ja, zeker. Nooit van gehoord. Minicamping, roest, rust. Ja, ik huur het wel. Je ziet veel in de buitenlucht, je krijgt veel beweging en dat is goed, want er werden ook niet gauw ziek. Ziek? Meg is scheen over door. Van een herfst ben ik ziek geweest. Ziek was ik toch. Als ik stil hoor, dan ging het wel. Maar als ik bewoog, cremeerde ik van de piep. Ja, maar wat hadden daar? Ja, een dokter zag virussen. Nee, mevrouw, dat zien virussen. Ach, wat maakt dat uit? Is lichtig beter als 4 pruisen. En kostte u wel redden daar toen je zo ziek was? Ja, het moest wel. Loog ik toch moe zonder in bed, ziekte zie, ik kom een van de kinderen toe. Zegt hij, goh, als mam, zit je ziek? Wat erg. Maar maak u maar geen zorg, ik draag u wel naar het fornuis. Arm kinder. Maar ja, gegeten moet er weer, wat? Als ik nou eens een keer geen tijd heb, nou, dan ga ik lekker goed eten. Wauw, dineren zeker. Hé, Jan Nabbe met de vrouw en de rest van Horst promotie met de vrouw. Zo te les ook ergens te dineren. Ja, en je weet allemaal hoe de Jan is. Vroeg dreig het woord. En, wat heb je te zeggen? Mogen je alsjeblieft het zalt? Wat flauw. Ja, en als je chic gaat eten, dan moet ook chic aangetrokken zijn. Ja, voor ons is dat geen punt. Waar ga je uw klier kopen? Ja, ik ga je altijd eerst even bij die Vannie. Weet je wel, op de meert.
Oh, daar achter dat glas rondlopen, zeker. Kijk. En daar weg. Ik ben zeer fijn. Maar we moeten eens een beetje bij de les blijven. Oh ja. Je wilt toch zeker wel lekker broen weren hier bij ons onder de zonnebank? Ja, als het mij niet te hard giet, dat ik mee verbrand. Want van de zomer, toen heb ik mijn gezicht en de tong al verbrand. Het een van de zon en het ander op een meert. Van die gloeiende, hete, vette Vietnamese lumpia's. Zeg maar, wat voor kleur broen zouden willen? Wat broen? Ja, we hebben verschillende kleuren broen. Strandbroen, bouwvakkersbroen, alleen de rug. Wielrenbroen. Of remspoorbroen, zeker. Nee, dat hebben we niet. Strandbroen of klabbersbroen. Wat is dat nou weer voor broen, daar? Klabbersbroen. Ja, die verklabbers, die kenden we wel, hè? Juist gewoon, goed. Die hebben allemaal zo'n lang been, hè? Ja? Die passen niet gans op die zonnebank. Dus. Maar nou snap ik het ook. De rummen hebben die ook altijd zo'n lang zuggen. Maar die praten wel al nog goed hoorst. Ja, dat is heel goed. gewoon. Dat moet gezegd zijn. Want willen er tegenwoordig bijhuren, dan praat het toch een woordje Engels mee, of nee? Ach, wat. Les was ik in de winkel de liga aan het zoeken. Heb je geen nog liga nu, hè? Ja, voor mij, want ik heb nou geen tandartsenverzekering meer. Maar loop nog eens even goed broten. Ik was daar in de winkel aan het zoeken en toen zit het mechje liga. Oh, je bedoelt zeker Evergreen. Ik zag yes. En doet ermee maar plenty please. En shit maar op. Kale schiet. Het komt nog zo wiet dat ze een mees in het thuis gaan vertalen. Met een knife in je. Zak. Zeg, maar kom nou nog een keer in het bad, of hoe zit dat eigenlijk? Jawel. Als je zin hebt, dan kun je hier dadelijk een heerlijk bad nemen in onze splinternieuwe jacuzzi. Wat zegt u? Jaloezie? Nee. Jacuzzi, dat is een heel lekker bubbelbad. Dat doe ik niet. Dat is niks voor mij. Daar vul ik me net een worstje in een pot erwtensoep. Bubbelbad. Ha, zit er nog nimmer dat je erin laat vliegen. Mevrouw, ik kan u verzekeren, als je hier een hele behandeling laat doen, als je kloor ziet, je vult u als in het aardsparadies. Mende? Hoe Eva en Little Josie. Nee. Het was Eva en Adam. Zit ik mende ook al dat er een bonanza bij hoort. Trouwens, hoeveel thees zitten er in bonanza? Ja, wat is dat nou weer voor rare vrouw? Ik weet het uur. Ja? 264. Hoeveel?
Ja. Ta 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 ta. Ik zal ook maar eens een lekker geurtje opdoen. Hè, Liek, doe dat wat? Kijk eens. Dit is Joep. Joep, hoef ik niet. Want ik heb toch al een Piet? En anders vraagde maar met uw verjaardag een ander lekker geurtje. Is niet nodig. Ik krijg het volgend jaar al oorbellen. En dit jaar daar? Dit jaar de geitjes. Zeg, niet dat ik er wat mee te maken heb, maar kom je ook ooit in de fut of moet je altijd blijven werken? Ik zal ook dit zeggen, Mieke. Als ik een keer in de fut kom, dan ga ik in mijn schommelstoel zitten. En dan doe ik heel lang niks. En daar? Daar begin ik hier langzaam te schommelen. En waar werkte je tegenwoordig nog? In de Schouwburg. Oh. Wist je dit niet? Oh, jaren. Ik verdeel de rollen. Maar dat heb ik niet gedaan. Dat is toch wel een hele verantwoording, of niet? Nee, ga niet. Gewoon op ieder wc hier. Ik denk dat ik ook maar een masker ga geven, wil ik hier nog wat verdienen. En dan kunnen we daarna misschien nog een peeling doen. Hoe heet het nou toch weer over? Geen met uw moderne reden, ik kom gans in de verkwaling. En pielding. Nee, een peeling. Dan haal ik een dun luchtje van de hoed af. Oh, dat moet ik rust. Dat kan me niks schelen, want ik heb toch een dik vel. Maar nou is wat anders. Nou heb ik nog steeds die VVD-bon. Wat moet ik er nou mee? Ja, je hebt ze gekregen. Ik vind dat je ze ook op moet maken. Misschien kun je hier onder in de foyer een rondje geven. Ha, ben nou gek? Daar moet er nog geld bij. Weet u wie daar allemaal zit? Horst Deuveren, Pierre, Jupke, De Prins schiet eigenlijk door naar onder toe met de ganzen huf op. Nee, daar ga ik nog liever naar huis. Lekker samen met mijn Piet in de kuip. Daar kan ik nog wel wat mee aanmodderen. Dat doe je dan maar, mevrouw. Ach mensen, wat kan het aal geven? Probeer maar eens hier schoon te leven. Want al hadden nog zo'n ongerimpelde hoed en kiekte je met een zagrijnige snoet, daar lopen de mensen en overbij. Maar laten ze, ik houd van het leven, daar weren alle rimpels overgeven. Vast en oorzaam.